Dan kun je net nog het vogelwachtershuisje zien op de Engelsmanplaat. Het is dat je hier nog net geen ijsberen ziet of zo, maar ja, het is hier wel een ontzettende grote open vlakte. En dat zie je eigenlijk in heel Nederland, zie je dat nergens. Hè? Waar je nou om je heen kijkt, je ziet nergens flatgebouwen, je ziet nergens menselijke bebouwing bijna, of het is heel kleinschalig. Hè, de vogelwachtershuisje op de Engelsmanplaat, of de vuurtoren van Schiermonnikoog. Kerkje, middeleeuws kerkje langs de dijk. Maar ja, dat vind je eigenlijk verder nergens. Mijn vriendin die, zag maandag dat het heel mooi weer werd. Nou, en die dacht van, ik wil zaterdag wel een watlooptocht organiseren. En een berichtje op de website. En toen bleek toch wel, dat er toch wel wat mensen kwamen. Mensen denken allemaal, ik ben helemaal, denken ze zomers al wel hoor, maar je bent niet goed wijs dat je daar in die vieze... Mensen denken dat het jankend binnenkomen straks allemaal, want wat doen ze zichzelf aan? Nou, we zijn bij het eindpunt. Verder kunnen we niet. Er zit een geul van 10 meter. Dus hier komen we nooit door. Zo. Je horen eruit nooit. Hoi Jelle. Ja. Mooi waar om mooi te doen en uniek dat het kan al nou. Hoe vaak gebeurt straks? Verleden jaar hebben we het 1 keer dingen, het jaar daarvoor 2 keer. Nou, dit jaar is natuurlijk de eerste keer dat we maar de hinden zitten maaien. Maar ik krijg dat we na je week ik naar Hielpentak kennen en wie weet wat er nog meer op het programma staat. Prostitutaarrieding? Een heel soort. Het klaaien, het onklaaien en de hinden moeten op scherp staan. Natuurlijk, de slieden, alles, maar we even netjes en skin. Ja, je had er wel werk van. Maar het is wel werk. Wat betekent dat op scherp staan? Nou, dan staan ze op ijs, is weer van die proppen onder de kinderen, zodat ze grip krijgen op het ijs of in de sneeuw, dat ze net uitglieden.
Goed zo. Goed zo, braaf. Afgelopen nacht heeft hij tot 1 uur vannacht heeft hij alle belletjes gepoetst. De pluimen heeft hij gekamd. En ik zeg dus vanmorgen tegen hem, ik zeg, heb je wel geslapen? En hij zegt ja. En ik kijk op het aanrecht en dan zie ik zo'n klein glaasje staan, nog half met Berenburg. Ik zeg ja, jij hebt geslapen. Nou, en hier zijn we nou. We hebben de dag van ons leven en ik denk dat hij hier nog jaren over na zal praten uiteindelijk. Want dit is echt zijn droom. Alles leeft mijn lust in mijn leven en ja, ik doe er alles voor om daarom mee te doen. Hoe belangrijk is het nou het winnen van zo'n wedstrijd? De eerste prijs is meedoen. Voor mij. Dus deze slee heb ik zelf gemaakt toen ik 16 was, die heb ik nu al 30 jaar. Nou ja, van tuig verzamel je steeds iets bij elkaar totdat je iets hartstikke mooi hebt. Ja, het is meer het genieten van het antieke spullen, dat echt kunnen gebruiken. En dat is mijn grootste hobby. En hier aan meedoen, dat is fantastisch.